Curaçaose Stichting doet aangifte tegen Geert Wilders. Dat gaat over de stichting Hende in Medio Ambiente hier op Curaçao van Yvonne Olff, die jarenlang ook gestreden heeft voor het feit dat niemand afgesloten zou mogen worden van water. Nu heeft zij aangifte gedaan tegen een plaatje dat Geert Wilders op X heeft geplaatst. Het gaat om een AI-plaatje van 2 gezichten. Links een blonde vrouw met daaronder de letters PVV. Rechts een booskijkende oudere vrouw met een hoofddoek met daaronder de letters PVDA. Ze vindt het belangrijk om op te komen tegen discriminatie. En ze zegt dat ze het niet anders zou kunnen met de vele vrienden die ik heb met een moslimachtergrond. Ze moest wel aangifte doen, was haar gevoel, omdat dit te ver gaat. Volgens haar zet het plaatje aan tot haat en groepsbelediging. In totaal hebben in Nederland al meer dan 12.500 mensen aangifte gedaan tegen de afbeelding die Wilders heeft geplaatst.